Ik heb zeker een reactie. Ik heb natuurlijk de laatste keer dat ik op Bonaire was, wat was het, 3 weken geleden, ook uitgebreid daarover op de radio gesproken. En dat ik, maar ook het kabinet en ook de minister van Sociale Zaken vinden dat wij zo snel mogelijk moeten komen tot het vaststellen van het sociaal minimum. En dat ook moeten invoeren. Want ons is het ook een doorn in het oog dat mensen op de eilanden, en dat hebben we niet alleen over Bonaire, maar natuurlijk ook op Saba en Sint-Eustatius, niet kunnen rondkomen van hun uitkering of van hun inkomen, meerdere banen nodig hebben. Dus wij willen dat, wij herkennen en erkennen het en we willen het ook zo snel mogelijk aanpakken. Ik heb ook op Bonaire ook met de Centraal Dialoog erover gesproken. En wat wij natuurlijk aan het doen zijn, is inderdaad zorgen dat we de hoogte van het sociaal minimum kunnen vaststellen. De commissie Taudet is pas op Bonaire en is volgens mij nu naar de bovenwinden gereisd om verder onderzoek te doen. Om te zorgen dat ook zo snel mogelijk, in ieder geval voor 1 oktober, helder is wat het sociaal minimum moet zijn. En vervolgens is het dan natuurlijk aan het kabinet, samen met werkgevers en met de openbare lichamen, om te gaan nadenken over de vraag hoe we kunnen komen tot een invulling daarvan. En dat is wat we gaan doen. Mijn collega Carola Schout, die komt over een week volgens mij, nou eind mei, ook naar Bonaire. Dan zal dit onderwerp ongetwijfeld ook met haar worden besproken. Maar ik heb natuurlijk gezien, inderdaad, dat vond ik ook echt indrukwekkend, hoe mensen de straat op zijn gegaan om dit thema nog een keer onder de aandacht te brengen en aan ons te vragen hier een oplossing voor te bedenken. En dat is natuurlijk best een complexe zaak, want hier is niet de overheid in het eentje aan zetten. Hier moeten ook niet alleen de Nederlandse regering aanzetten, maar moeten ook het OLB en de werkgevers gezamenlijk een plan maken. En ja, daar hebben we een heldere opdracht, denk ik, gekregen van die mensen die daar aan de demonstratie hebben meegedaan.